Ik ben zo blij dat ik het ben, dat ik het ben. Ja, dames en heren, u zult zich afvragen waarom moet men zo blij zijn om een Bennett te zijn? Degenen onder u die de vorige 5 afleveringen hebben gezien, het eerste deel is natuurlijk wel lang geleden, maar ik neem aan dat er nog altijd overlevenden onder u zullen zijn, weten dat het helemaal niet zo goed zat met de dochters Bennett. Ze kwamen gewoon niet aan de man. Ik persoonlijk heb daar niets van begrepen, want ik vond ze charmant genoeg. Maar ja, Jane Austen heeft dat nu eenmaal zo gewild en onze moderne handen mogen dat broze bouwsel van een schrijfster natuurlijk niet ondermijnen. Nu weet u dat het langzamerhand traditie is geworden dat we u een korte inhoud gaven van het voorafgaande. Maar dat kunt u vanavond echt niet van ons verwachten. De korte inhoud van de 5 vorige delen zullen volgens mij heel wat langer worden dan het hele 6e deel bij elkaar. Dus we hebben gemeend met deze traditie te mogen breken. Vanavond geef ik u dus geen korte inhoud van het voorafgaande. Nee, ik geef u een korte inhoud van het volgende. Ook wel aardig, hè? Hoewel, het is in 1 zin gezegd. Ze komen aan de man. Ja, natuurlijk komen ze aan de man. Had u iets anders gedaan? En daarom hebben wij gemeend om het 6e deel met een vrolijk, zij het passend liedje te beginnen. Wij, dat wil dus zeggen de gezusters Bennett en mijn persoontje. U mag meezingen als u wilt, maar ik waarschuw u, het is erg moeilijk. Daar gaan we dan. Ik ben zo blij dat ik het ben, dat ik het ben. Nu, 1, 2, 3. Ik ben zo blij dat ik het ben. En dat het 6e deel nu eindelijk gaat beginnen. U blijft erover en wilt u weten wie. Maar dat vertellen wij, maar dat vertellen wij, maar dat vertellen wij niet. Nu heeft moeder Bennett 1 grote zorg. Zij weet, zoals zoveel van ons trouwens, dat het verlangen naar het bezit dikwijls sterker en belangrijker is dan het bezit zelf. Stel je voor, denkt moeder Bennett, dat mijn dochters, nadat ik 6 maanden lang heb geïntrigeerd, spijt krijgen van dit bezit. Dat zij zogenaamde spijt-Bennets worden. In haar slapeloze nachten hoort moeder Bennett alreeds een ander liedje. Oh, was ik maar bij moeder thuis. En het angstzweet breekt haar uit. Stel u voor, denkt moeder Bennett. Doch een keer 6 maanden intrigeren op uw schermen. Trouwens, ons angstzweet breekt ook uit. Dus wij haasten ons moeder Bennett te verzekeren dat dat niet meer mogelijk is. Het is voorbij. Dames en heren, de 4 dochters Bennett nemen vanavond afscheid van u. Al weet ik dat dat zeer velen van u, gezien de brieven die we hebben gekregen, zal spijten. Zij roepen u vanavond geen tot weerziens toe, maar een hartelijk vaarwel. Dag kijkertjes uit het hele land. Ik ben zo blij dat ik een Bennett ben. Ik ben zo blij dat ik een Bennett ben. Ik ben zo blij dat ik een Bennett ben. Ik ben zo blij dat ik een Bennett ben. Vandaag was de zwartste dag in mijn leven. Mijn jongere zuster Lydia is getrouwd als eerste van ons 4 en kwam triomfantelijk haar man aan ons vertonen. Oh, wat liet zij ons ongetrouwd zijn voelen. En wat was ik blij toen er een eind kwam aan deze vertoning en Lydia luidruchtig wegreed met haar buit. Goeie reis, mijn lieve Lydia. Goeie reis, mijn brave schoonzoon. Mijn beste Wickham. Goeie reis, allebei. Dag, goeie reis. Schrijf ons als jullie in Newcastle zijn. Daar gaan ze. Hoe zal ik het ooit te boven komen? Lydia, zo kwiek als een skwik
likstaartje. En mijn brave schoonzoon zo boeiend als Een alligator. als een gladiator. Zeer onheus zoals jij je tegenover die beiden hebt gedragen. Het spijt me, mama, maar ik kan nou eenmaal niet zo makkelijk aannemen dat hun huwelijk werd gesloten op kosten van een ander. Als je met die andere mijn broer Gardner bedoelt, dan wil ik je wel zeggen dat het niet meer dan normaal is dat hij eens een steentje bijdraagt tot het geluk van een van zijn nichtjes. Mary, heb je Maria King gezien? Ze stond voor het linkerbovenaan van Huizer King. Met een gezicht, met een uitdrukking op haar onfijne trek als van een kameel die plotseling zijn eigen bult verliest. Dat had ze niet gedacht, hè? Een val klaarzetten voor een andere Lydia die er met de buit vandoor gaat. Mijn slimmertje, mijn vluggertje, mijn knappertje. Als ze eenmaal goed en wel in Newcastle is, dan ben jij de eerste die haar op gaat zoeken. Jij gaat bij haar logeren, omdat jij degene bent die nooit aan een uitstapje deelgenomen heeft. In Newcastle zul je officieren vinden als vlooien op een bedelaar. Ja, maar mama, ik weet nog juist niet of alleen een officier mij aangenaam zal zijn. Kindje moet je huig naar de wind hangen, nietwaar? En geen windblad straffer dan die van een soldaat die promotie wil maken. Oh, dan hoop ik maar dat die officier dezelfde mond heeft als die toneelspeler wiens afbeelding ik zag in een van die tijdschriften die Jane me uit Londen zond. Kind, een toneelspeler is het opgeklopte schuim der aarde. Als je alle huwelijksellende aan je borst wil drukken, dan moet je een toneelspeler nemen. Een toneelspeler is precies het krulletje in de staart van een varken. Heel grappig, maar nutteloos. Wat ben je vroeg teruggekomen, Jane? Je zou toch op bezoek gaan met de familie Lucas? Ik ben er niet geweest, Lizzie. Ik heb de familie Lucas een briefje laten bezorgen met mijn verontschuldigingen. Ja, maar je was toch wel van plan om te gaan? Wat is er gebeurd, Jane? Niets, Je ziet Lizzie. er zo verdrietig uit. Helemaal niets. Jawel, daarvoor ken ik je veel te goed. Toe, vertel het me. Meneer Bingley is terug. Op Netherfield. Meneer Bingley, heb je hem gezien? Ja, maar niet gesproken. Hij was te paard. Evenals meneer Darcy. Meneer Darcy? Maar ze hebben mij niet gezien, gelukkig maar. Ik ben een winkel ingeglipt. Ze waren met elkaar in gesprek en ik wachtte in die winkel tot ze voorbij waren. Oh, Jane. Oh, maar ik ben blij dat ik hem weer heb gezien. Want nu weet ik tenminste dat ik bij een eventueel weerzien hem met volkomen onverschilligheid kan begroeten. Meen je dat? Ja, Lizzie, ja. Ik ben de gevoelens die ik voor hem koester nu eindelijk de baas. Is trouwens ook allemaal misplaatst, al die ideeën. Als ik nu aan onze ontmoetingen terugdenk, dan zie ik in dat hij in feite niet eenmaal blijk heeft gegeven van diepere gevoelens. Jane. Ja, Lizzie, ja. Hij is alleen maar gezegend met de speelse aanhankelijkheid van een jonge hond. En die betoont hij dan ook aan iedereen, wel haast zonder enige voorkeur. Oh nee, dat besef ik nou heel goed. Er is alleen één ding waartegen ik nooit opgewassen zal zijn. En dat is? Mama. Oh. Nou, als mama erachter komt dat hij weer in onze nabijheid is, begint het lieve leven van voor en af aan. Weer die fanatieke poging om ons te koppelen. Oh, ik weet wel dat ze het goed bedoelt, maar ik word reeds ziek bij de gedachte alleen al. Oh, Lizzie, zal je me helpen tegen haar gedoe? Zul je me helpen zoveel je kunt? Beloof je dat? Natuurlijk, maak je daarover niet ongerust. Alleen weiger ik te geloven dat meneer Bingley niet om je geeft. Ach. Trouwens, waarom? Zo vraag ik mij af. Zou hij dan teruggekomen zijn? Alleen maar om je te kwellen? Meneer Bennet, mijn lieve, meneer Bennet. Ja, wat is er, mijn lieve? Meneer Bennet, groot nieuws. Raad eens. Nee, Zal ik het je vertellen? nee. Je zult ervan opkijken. Ja, dat doe ik al. Nu, van mijn werk. Meneer Bingley is terug op Netherfield. Zie dat wanneer? Hij is eergisteren aangekomen. Ja, mijn lieve, nu zou je toch genoodzaakt zijn dat op bezoek te brengen. Nee. Ja, ze zullen het zeer onheus vinden als je het niet doet. Maar liever onheus dan onwijs. Ik ben er al eens eerder op bezoek geweest, op jouw aanraden, om hem een van onze dochters te slijten. Nou, dan heeft hij ons mooi voor aap laten staan. Dus nee, koppel jij maar op eigen gelegenheid. Ik vind het een Sisyphus-arbeid. Maar waarom zoeken die meisjes niet hun eigen mannen? Ja, als ze dat doen, dan vind je het ook niet goed. Ja, wel, een man zoeken, dat is nog iets anders dan je door een man laten schaken. Ja, ik bedoel met zoeken, zorgvuldig de prooi uitzoeken, hem zeer behoedzaam besluipen, dan met een zeer kritisch oog beschouwen en dan pas gekeurd en gekuist in de val lokken. Maar niet maar zo ineens pardoes erin springen. Het warhoofd. Warhoofd, hoe kun je dat zeggen? Ze lijkt op mij. Dat is hetgene wat ik juist beklopt heb. En wat Bingley betreft, waarom trouwt die man niet met wie hij zelf wil? Nu,
Meteen. Hm? Dan had ik tenminste rust. Ik zal te dineren vragen. En dan zal ik hem het eiergebak geven waar hij zo van houdt. Dat weet ik van de vorige keer. Een goed stuk rood vlees. Wat fijne doffertjes. Een degelijk glas wijn. Luister! Dat doe ik. Ik ben een en al hoor, mijn lief. Nee, niet naar mij. Oh, dat is de eerste keer dat ik dat hoor. Ga zo voort, mijn lieve. Er is een man in de kamer. Dat moet Bingley zijn. Het is natuurlijk ogenblikkelijk hier naartoe gekomen. Dat kan maar één ding betekenen. Beheers je, mijn lieve, beheers je. Het is waarschijnlijk niets anders dan een beleefdheidsvisite. Hè? Waarschijnlijk komt hij alleen maar informeren hoe het met het veulen gaat. Van wijlen onze trouwe appelschil. Hij heeft maling aan dat veulen. Hij is verliefd. Dat weet ik zeker. Hij komt hier naartoe gesneld omdat hij verliefd is. Dat betekent het. Wat zal ik doen? Zal ik naar binnen gaan of zal ik nog even wachten? Nee. Ga, nu meteen, mijn lieve. Hè? En por het vuurtje wat op. Hè? Gun ze niet de tijd om af te koelen. En ik voelde dat ik onmiddellijk naar u toe moest komen. Al was het alleen maar ten bewijze van mijn spijt dat ik Netherfield in de tijd zo plotseling heb verlaten. Meneer Bingley, nee maar. Wat een verrassing. Uw dienaar, mevrouw. Wij wisten al dat u op Netherfield aangekomen was. Meneer Darcy. Ik hoop dat u het me niet kwalijk neemt dat ik reeds zo spoedig een bezoek heb gebracht. Nee, meneer Bingley, dan toch. U zitten. Begrijpt u, ik kon het niet over mijn hart verkrijgen om de hernieuwing van onze kennismaking nog langer uitstel te doen leiden. Wij zijn allen blij dat u er weer bent. Bent u een glas Madeira? Dat lijkt me heerlijk. U ook, meneer Darcy? Jane, lieveling. Jane is een tijdje in Londen geweest. Misschien hebt u haar daar wel ontmoet. Helaas, ik hoorde eerst van haar verblijf in Londen toen het te laat was en zij reeds was vertrokken. Juffrouw Bennet, hoe mag het met u om een tand te gaan? Volgens de laatste berichten heel goed. Maar als ik het wel heb, heeft u dat kortelings zelf nog kunnen vaststellen, nietwaar? Er is heel veel gebeurd in uw afwezigheid, meneer Bingley. Charlotte Lucas is getrouwd. Lydia eveneens, maar misschien hebben we het laatst wel in de kranten gelezen. Inderdaad, ja. Ja, ach, wat het natuurlijk heel prettig is een dochter veilig en wel getrouwd te weten, moet ik toch zeggen dat ik Lydia erg mis. Wees u dan maar blij dat wij nog ongetrouwd en bij u thuis zijn, mama. Oh, kind, maar niet iedereen hoeft toch zo ver weg te gaan als hij getrouwd is. Je kunt het geluk toch ook dichtbij zoeken. Terwijl meneer Bingley, bijvoorbeeld Netherfield, Lombard. We kunnen zoiets onhandels doen. Toen had ik juist iets interessants willen zeggen. Wat was ik nog weer? Uw wijn, meneer Bingley. Dank u. Verblijft uw zuster ook te Netherfield? Nog niet, maar ze hoopt zich over enige tijd bij ons te voegen. Bent u van plan om lang te blijven? Een paar weken neem ik aan. Langer niet? Dat hangt ervan af. Het is niet bepaald onmogelijk. Ik geloof dat je er goed aan zou doen als je het seizoen verder hier zou blijven. Geloof je dat werkelijk, mijn vriend? Wel, ik moet zeggen dat ik er wel iets voor voel. Ik geloof zelfs dat ik er heel veel voor voel. Ik geloof dat het nu mijn tijd is. Mevrouw op gezondheid. Ja, maar moeten de heer nou ineens weg? U ook, meneer Bingley? Nou, Darcy heeft nog enige zaken af te wikkelen in Meryton, maar ik daarentegen ben volkomen vrij en ik blijf graag nog iets. Als dat zo is, dan vraag ik u nu te dineren. En ja, meneer Darcy, u hebt natuurlijk uw zaken af te wikkelen. Dat begrijp ik wel. Lizzie, wil je even bellen? Maar misschien als mevrouw Bingley er is, dan kunnen we het nog eens herhalen. Tot ziens, mevrouw Bennet. Tot ziens. Ach, wat heerlijk dat u weer bij ons bent, meneer Bingley. Ik ben ook erg gelukkig weer bij u te zijn. Ik moet zeggen, voor de tijd van het jaar staat uw tuin er opvallend bloeiend bij. Oh, maar u moet hem eens gaan zien, hè? Jane zal u heel graag laten zien, waar Jane? Maar misschien gevoelt meneer Bingley helemaal geen lust om de tuin te gaan zien. Oh, jawel, mejuffrouw Jane. Tenminste, als het u niet te veel moeite is. Oh, natuurlijk niet, meneer Bingley. Nou, ga er maar gauw. Een bloem is prachtig als je haar en detail beziet, meneer Bingley. Dat zult u eens zien. Verrukkelijk. Hè? Lizzie, vind je dat ik het afgebracht heb? Uitstekend, mama. En zo onopvallend. Daar gaan ze. Nou, snel lopen ze ook niet. Nou ja, dat is eigenlijk beter. De liefde moet zich langzaam haasten. Kijk eens, hij biedt haar zijn arm aan. Oh nee, het was alleen maar om door zijn haar te strijken. Oh, maar dat is heel fout, hè? Die arm had ik al lang gegrepen. Lekkend kind. Een vrouw zonder vrouwenlisten is als een angel zonder aas. Daar vang je alleen maar bot mee.
Zeg, Liesje, luister eens. Als ze binnen het uur terug zijn, dan laat je ze niet binnen, hoor. Denk eraan, je laat ze niet binnen. Ik ga nu voor diner zorgen. En dit nu is het heesterplantsoen. Het rozenlaantje ligt hier vlak achter. Zal ik u even laten zien? Nee. Dit lijkt me een uitnemend plekje. En op deze bank moet het heerlijk toeven zijn. Zullen we het eens proberen? Even op gaan zitten. Ik ben u een verklaring schuldig. Waarover, meneer Bingley? Ik heb Netherfield in de tijd wel heel plotseling verlaten. Oh, maar u bent toch vrij om te gaan en te komen zoals u dat goed dunkt? Oh, maar ik ging zeer ongaarne. Ik deed het eigenlijk om mijzelf een groter verdriet te besparen. Het was een soort vlucht. Voor wie? Voor u. Oh. Begrijpt u waarom? Nee. U had mij volkomen in uw ban. Maar... Ja? Maar als men iemand in de ban heeft, dan loopt men toch niet weg? Dan kan men dat juist niet. Oh, nee, ik geloof u niet. Oh, werkelijk. Ik stond op het punt u ten huwelijk te vragen. Maar wat heeft u dan weerhouden? Uw onbewogenheid. Maar ik? Ja? Oh, nee, niets. Ik moet toegeven dat u de beminnelijkheid zelf waart. Nou dan. Alleen, er was zo weinig verschil. Uw houding ten opzichte van mij was geen nuance anders dan tegenover de andere jongelieden. Maar... Ja? Het is mogelijk dat u gelijk heeft. Oh nee. Nee, zegt u dat alsjeblieft niet. Ik... Ja? ben bang... Ja? dat u een vreesachtig karakter hebt. Hoezo? Ten aanzien van bepaalde aangelegenheden. Maar wat voor aangelegenheden? Hartsaangelegenheden. U heeft gelijk. Ik ben een lafaard. Oh nee, zegt u dat nou niet? Oh ja, ik ben een zwakkeling. Oh. Ik heb me door een ander laten overtuigen dat ik u volmaakt onverschillig was. En nu durf ik niet meer. U heeft ook gelijk. Een meisje zoals u, een jonkman zoals ik. Ja? Wie niet waagt, die niet wint. Bedoelt u? Ja? Jane. Oh, Charles. Liefste. Oh, lieveling. Zijn ze er nog? Blijft dat zo? Dat is orders van mama. Ja, maar je komt hier om de 5 minuten binnenhollen om me dat te vragen. Ik ben er zelf ook nieuwsgierig naar. Maar de meeste keren word ik door de mama gestuurd. Zijn ze er nog? Ja. Jij en mama kunnen gerust zijn. Er zijn nog geen tekenen dat de buitenlucht hen te koud wordt. Ja? Ik ben zo benieuwd om te weten hoe zoiets in zijn werk gaat. Weg van dat raam en terug naar de keuken. Gluurroogjes worden lelijk en rood, denk daaraan. Ja, als jij dat zegt, zal het wel zo zijn. Wat bedoel je daarmee? Jij kunt het weten. Nest. Zuster! Elisabeth! Mejuffer, Ja, meneer Bingley? is uw vader thuis? Zeker, meneer Bingley, in zijn studeerkamer. Feliciteer me. Mejuffer, Elisabeth, zuster! Van harte gaarne, meneer Bingley. Tja, broeder. Dus eindelijk is het zover. Oh, het heeft mij echt enige moeite gekost om haar over haar verlegenheid heen te helpen. Maar tenslotte heeft ze toch ja gezegd. Waar is je vader? Ja, ik klop aan op die deur daar. Stort je meteen naar binnen voordat mama zich hier op jou stort. Ja?
ik ben zo blij voor je. Waar heeft hij zijn liefde verklaard? In het Heesterplantsoen. We gingen zitten op de bank. En toen? Ja, toen duurde het even. Ja, zie je, ik heb de grootste moeite gehad om hem over het dode punt heen te helpen, maar daarna ging alles vanzelf. Heeft hij je nog verteld waarom hij indertijd zo overhaast van Netherfield vertrokken is? Ja, hij dacht dat zijn liefde voor mij hopeloos was. De hals, de lieve hals. Zeg, hoe komt hij de moed ons graafschap weer op te zoeken? Meneer Darcy heeft hem als het ware naar Netherfield teruggedreven. Om de eigen woorden van Charles te gebruiken. Darcy. Ik zal hem mijn hele leven lang dankbaar zijn. En laat nooit iemand één kwaad woord zeggen over meneer Darcy. Wat mij betreft denk ik niet dat je daar nog bang voor hoeft te zijn. Oh, Lizzie, ik ben zo gelukkig. Jane! Waar is die meneer Bingley nou? Waar is die haas nu? Lieveling, oh Jane, mijn mooie dochter. Heb jij hem toch tot stilstand gebracht? Wat heerlijk. Nee maar. Mama, schaamt u zich toch? Sst, ja, het staat binnen heel uit een concentratie. Luister eens. Oh, hij is nu bezig je vader zijn inkomen te vertellen. Mooi. 6, 7, 8000. Heel goed. Oh, nu begint hij aan zijn vermogen. Ja, maar dat kan ik niet verstaan. Maar wat heerlijk, zo schoon, zo correct, zo knap en zo rijk. Knapper dan Wickham, mama? Nou, ja, op een andere manier in ieder geval. Meegeschikt voor Jane. Oh, je vader krijgt er genoeg van. Zit, kom hier. Jane, mijn hartelijke gelukwensen. Mijn oudste, mijn zoete lief. Dat was mijn Bingley. Geen speld meer tussen te krijgen, hè? Werkelijk, meneer Bingley. Oh, mama. Nee, maar u blijft het ons bij ons dineren, nietwaar? Natuurlijk, van harte gaarne, mevrouw. Trouwens, Jane moet mij nog steeds haar rozelaantje laten zien. Lizzie, kom je eens mee naar de studeerkamer. Ik heb iets wat ik je beslist moet laten zien. Ligt het in uw bedoeling, mevrouw Bennet, om dit boek te lezen? Ja, waarom dacht je dat ik in mijn handen hou? Dan gaat het wellicht beter zo. Oh, papa, wat heerlijk. Dat nieuws over Charles en Jane. Vindt u niet? Inderdaad. Maar het schijnt dat het gelui der huwelijksklokken nog voor een andere dochter in de lucht hangt. Wie bedoelt u, papa? Vertel me eens of jij me kunt vertellen wat of deze brief van onze neef betekent. Wat schrijft hij? Nou, lees zelf maar. Waarde oom, het ziet er naar uit dat Elisabeth nog maar kort uw naam zal dragen. Verbaast u zich niet wanneer zij binnen niet te lange tijd zal zijn opgenomen in een van de roemruchtste geslachten van Engeland. Wat zegt u daarvan? Papa, ik verzeker u dat ik geen idee heb van wat de dominee mag bedoelen. Ja, misschien dat dat nog komt als je verder leest, want hij heeft nog veel meer te vertellen, onze brave neef. Maar laat mij mijn lieve nicht Elisabeth mogen waarschuwen. Immers, zij ligt mij En mijn jong vrouwtje te na aan het hart, om haar niet voor te bereiden op hetgeen haar wacht, mocht zij tot bedoelde stap overgaan. Ik heb lang geijzeld, heb ik het recht de hand zwart te maken die mij voedt, maar het bloed kruipt nu eenmaal waar het niet kan gaan. Helaas, lieve Elisabeth, bedenk dat men geen man kan trouwen zonder zijn familie, en stellig niet als het ongeluk wil dat Lady Catherine de Buik daartoe behoort. De molens van haar hoogmoed hebben reeds mijn snijbonen vermalen, en nu vrees ik voor jou, nichtje, want de tante is hoegenaamd niet ingenomen met dit voorgenomen huwelijk van de neef. En in deze dagen is zij dus aan een vuurspuwende draak gelijk. Maar papa... Hij raaskalt natuurlijk, maar wat. Heus, papa. Maar natuurlijk, het spreekt toch vanzelf. Hè? Ik heb hem je dan ook alleen maar laten lezen,
Omdat ik wist dat het je gevoel voor humor zou prikkelen. Hoewel ik je nog geen één keer heb zien lachen. Ja. Nee, maar ik weet veel te goed dat jij veel te veel karakter hebt om een aanzoek te overwegen van een man die je zo intens haat. Papa? Genoeg hierover, Lizzie. Nee, die brief die hoort thuis in de prullenmand. Lizzie! Wat is er, Mary? Je moet onmiddellijk in de huiskamer komen. Er is bezoek voor je. Wie is het? Oh, Lizzie, ze is gekomen in een vierspan. En ze ziet eruit als de keizerin van Rusland. Een van 400 jaar geleden dan. Kom, gauw. Lizzie, Lady Catherine de Boer is hier. Bij ons. Op bezoek. Voor jou. Welk een eer. Lady Catherine. Hoe maakt u het, juffrouw Ben? Heel wel, dank u. Zal ik wat chocolademelk voor u laten komen en enige bonbons? Nee, niets, dank u. Ik ben eerst eens langs uw huis gereden. Ja, het is ontegenzeggelijk niet zo belangrijk als Rozings. Maar het is toch solider dan dat van Sir William Lucas. Hebt u ons park gezien? Een parkje. Maar als zodanig niet onverzorgd. Ik zag een hoekje dat er nog tamelijk ongerept uitziet. Juffrouw Bennet, wilt u zo goed zijn mij daarheen te begeleiden? Natuurlijk zal u daarheen begeleiden. Het zal een eer voor haar zijn. Ze zal u dan tevens het heesterplantsoen laten zien, de moestuinen, de rozenallee. Dank u. Het ligt niet in mijn bedoeling er een excursie van te maken. De heesters zijn voldoende. Wilt u mij dan maar volgen? Zo is het ver genoeg. Zullen wij hier niet gestoord worden? Dat is niet waarschijnlijk. Kan men op die bank zitten? Daar is hij althans voor gemaakt. U weet natuurlijk waarom ik hier ben gekomen. Nee, ik heb er zelfs geen vermoeden van. Kom, juffrouw Bennet, stelt u zich niet aan, dat heeft geen enkele zin. Lady de Boer houdt mij niet voor de gek. Daartoe ontbreekt mij ook alle lust. Er circuleert een gerucht, een infaam gerucht, dat mijn neef Darcy van zins is u te huwen. En, mevrouw? De veronderstelling alleen al is een belediging. Dank u. Al berust dit schandelijke praatje natuurlijk op een volkomen onwaarheid, toch ben ik onmiddellijk naar u toegekomen. Waarom? Wanneer het slechts een onwaarheid betreft. Omdat ik wens dat u dit tegenspreekt. Het is voor mij bijzonder moeilijk, mevrouw, iets tegen te spreken wat zich al of niet afspeelt in het hart van een ander. Met name van mijn neef. Draait u er niet omheen, juffrouw Bennet? U hebt mij nu in ons kort gesprek onbezin iets verboden. Maar thans verbied ik u een dergelijke toon tegen mij aan te slaan. Juffrouw Bennet, bent u zich wel bewust tegen wie u het woord richt? Zeker, Lady Catherine de Boer. Tegen iemand van wie ik niets van noden heb. Maar die integendeel een zeer lange reis heeft ondernomen om mij iets te vragen. Wat, mevrouw? Heeft mijn neef u ten huwelijk gevraagd? Nee. Zal hij dat doen? Nogmaals, hoe kan ik dat weten? Ontkent u dat er enige grond is voor zo'n waanzinnige handelwijze van zijn kant? Daarop weiger ik het antwoord. Die weigering is duidelijker dan een ontkenning. U heeft hem verleid. Waarmee, mevrouw? Met mijn geld of met mijn afkomst? Met uw kunsten, juffrouw Bennet. Vertelt u mij niet dat u wat dat betreft onderdoet voor uw jongste zuster Lydia? Ik vraag me af waarom ik dit gesprek niet afbreek. Omdat u geen vijandschap wilt met de tante van de man waarmee u denkt te huwen. Ik ben zijn naaste bloedverwante. En ik zeg u dat uw hoop te vergeefs is. Mijn neef Darcy trouwt met mijn dochter. Als dat vaststaat, waarom wint u zich dan zo op? Het huwelijk van Darcy en mijn dochter Anne werd al besloten door de beide families toen de kinderen nog in de wieg lagen. Denkt u werkelijk, juffrouw Bennet, dat een meisje van uw afkomst daar een streep door kan trekken?
Heeft meneer Darcy zelf ooit te kennen gegeven zijn nicht te willen huwen? Dat doet niets ter zake. Het betreft een gemeenschappelijk besluit van 2 zeer oude families. Meneer Darcy is nog jong. Wellicht zal hij zijn eigen keuze willen maken. En als hij mij kiest, waarom, mevrouw, zou ik hem dan afwijzen? Om uwentwille. Een vrouw van hoge bloede, die op dit ogenblik bij mijn familie te gast is en zich op zo'n schromelijke wijze tegenover mij misdraagt. Nee, Lady Catherine de Bourgh. Ik heb me wel eens geschaamd over mijn verwanten, maar op dit ogenblik zou ik ze voor geen geld van de wereld met u willen ruilen. Mijn moeder mag haar gebreken hebben, maar ze is tenminste menselijk. Zou ik ooit met uw neef trouwen, dan zal het mij een genoegen zijn voortdurend met u de degens te kruisen. Darcy, mijn neef, de zwager van George Wickham, de zoon van zijn vaders de rentmeester. Dat is inderdaad minder aangenaam. Niet zozeer om Wickhams afkomst als wel om de man zelf. Maar dat is een last die ook ik te dragen heb. Evenals mijn hele familie. Ach, wat betekent u en uw familie in de geschiedenis van Engeland? Niets. Lady Catherine de Bourgh, u heeft mij nu getracht te beledigen op welhaast alle denkbare manieren. Zou u het met mij eens kunnen zijn dat het nu tijd voor u wordt om verrichter zaken huiswaarts te keren? Denk niet dat u het zult winnen, juffrouw Bennet. Ik weet precies wat mij te doen staat. U zult nooit met mijn neef trouwen. Ik ga nu weg. Maar ik neem nog geen afscheid van u. Onze strijd is nog niet uitgevochten. Het zal mij een genoegen zijn u te laten ervaren wie u tegenover u heeft. Goedemiddag. Jane heeft werkelijk een aangenaam touché, vindt u niet? Onovertrefbaar, mevrouw. Ja, we moeten jullie nu alleen laten. Met Darcy, we moeten de geliefde alleen laten. We moeten een afslag geven. Het is jammer dat Lizzie nou juist de tuin in gegaan is. Anders hadden we hiernaast bij meneer Bent een kaartje kunnen leggen. Ik zal heel vragen of u er gaat roepen. Mevrouw Bennet? Ja? Als u het mij toestaat, ga ik haar halen. Dat is een heel goed idee. Dan weet ze meteen dat u er bent. Ik begrijp ook niet dat u juist de tuin in gegaan is. Oh, ik heb hier een lied dat u in de tijd op Netherfield hebt gezongen. Zou je het nog eens voor me willen zingen? Oh, natuurlijk. Kussen en zingen gaan moeilijk samen. Zullen we het zingen er maar achterwege laten? Mevrouw Bennet? Meneer Darcy. Niet te verschrikken. Dat zou me spijten. Ik wist niet dat u al terug was uit Meryton. Ik ben ongeveer een half uur geleden aangekomen. Dan gaat u toch zitten. Ik moet u vergeving vragen, juffrouw Bennet. Waarvoor, meneer Darcy? Voor de grote vergissing die ik heb begaan. En hoeft alleen maar naar mijn vriend en uw zuster te kijken om te zien hoezeer ik ongelijk en u gelijk had. Wellicht waren wij beiden wat overijld in onze mening over hen. En misschien ook over elkaar. Meneer Darcy, ik weet dat u alles hebt gedaan om het verborgen te houden. Maar de rol die u hebt gespeeld bij de totstandkoming van het huwelijk tussen Lydia en Wickham is mij bekend. Het lag niet in mijn bedoeling dat nog u, nog iemand van uw familie met deze zaak op de hoogte zou zijn. Oh, Lydia verklapt het per ongeluk zonder het zichzelf bewust te zijn. Wij kunnen wat u voor ons gedaan heeft nimmer vergoeden. Ik kan u dan ook alleen maar danken. Ook namens mijn familie. Als u mij wilt danken, doet u dat alleen maar namens uzelf. Want voor u heb ik het gedaan. Ik hoop iets bij te kunnen dragen voor uw geluk.
Juffrouw Bennet, ik vertrouw u volkomen. En ik weet dat het niet in uw karakter ligt om mij meer te kwellen dan nodig is. Ik heb u eenmaal ten huwelijk gevraagd. Als uw gevoelens ten aanzien van mij onveranderd zijn gebleven, zegt u het mij dan. Nu meteen. Dan zal ik verder over mijn gevoelens altijd zwijgen. Zijn uw gevoelens dan wel onveranderd gebleven? Ondanks mijn familie die u nu hebt leren kennen? Niet tegenstaande de afschuwelijke dingen die ik tegen u heb gezegd. Het enige wat me interesseert is het heden. En de toekomst. Zou je die met mij aandurven, Lizzie? Wil je met me trouwen? Ja? Wanneer? Zo gauw mogelijk. Ik heb al zo lang gewacht. Zeg het nou, is het waar of is het niet waar? Het is waar. Ik heb zojuist mijn toestemming gegeven. Ja, ik zou trouwens moeilijk anders hebben kunnen doen, want die derde schoonzoon van je is iemand die je moeilijk iets zou kunnen weigeren. Ik zou het tenminste nooit durven. Enfin, Lizzie is in de wolken. En zolang zij zo, zonder een been erin te zien, met hem durft te minnenkozen, is er voor ons eigenlijk geen koudje aan de lucht. Lizzie, mijn verstandige Lizzie. Wat zal zijn staat kunnen voeren? Ja, ik heb het altijd waar gezegd. Ze is de verstandigste van allemaal. Dat heeft ze van mij, lieve. Ja, dat heeft ze van mij. Ik heb jou toch ook tot man gekozen? Nou, ik jou toch als echtgenote. Dan zie je wie de intelligentste van ons beiden is. 4 dochters en al 3-maal schoonmoeder. Eerst George Wickham, toen Charles Bingley en Darcy. 2 vliegen in 1 enorme klap. Het is te veel. Te veel. Te veel. Meneer Bennet, wilt u mij omhelzen? Ja, mijn lief. Waarom heb je mij voor een tweede keer ten huwelijk gevraagd? Door Lady Catherine. Lady Catherine? Ja. Zij zei me dat jij zelfs voor haar niet mijn aanzoek zou willen weigeren als ik jou tot vrouw verkoos. Ga verder. Mag ik het letterlijk halen? Ja, want ondanks de afkeer die ik voor haar heb, werkt ze op mijn gevoel voor humor. Nou, ze zei het is een onuitstaanbaar meisje, onopgevoed, onvolkomend, ongelooflijk onaangenaam, maar een tegenpartij. Ze zal mij de dagen die me nog resten een welkome afleiding bezorgen voor alle zoetsappigheid waarmee men mij tracht te omringen. Ik denk dat wij in de toekomst nog veel plezier van elkaar zullen beleven. Darcy. Ja. Maar waarom noem je me niet bij mijn voornaam? Omdat ik die nog niet ken. Zeg dan mijn liefste.